Zo, we zijn binnen. Daar natuurlijk een vette mooie, ja, mooie spiegel en een hele mooie jongen daar zo. Een hele goede morgen mensen, welkom bij de allereerste vakantievlog. Mijn naam is natuurlijk Jochem en ik heb er zoals altijd natuurlijk weer enorm veel zin in. Hopelijk jullie ook, vandaag de allereerste vakantievlog. Ik heb er echt zeker weten enorm veel zin in. We moeten alleen nog even wachten, want we gaan pas vanmiddag 6 uur gaan we pas rijden. En naar welk land ga ik op vakantie? Dat is namelijk Engeland. Ja, we gaan naar Engeland. En dat wordt dus best wel vet. Mensen, ik heb er echt enorm veel zin in. Hier komt nog even de uitslag van de poll. Wat jullie dus dachten. En ik heb er dus echt enorm veel zin in. Ik ben nog nooit in Engeland geweest. We gaan de eerste paar dagen gaan we naar Londen. En dan de laatste paar dagen gaan we nog ergens anders heen in Engeland. Dus dat wordt natuurlijk echt super vet. Maar we moeten nog even wachten tot 6 uur. Want dan gaan we rijden. En dan gaan we om 10 uur de boot pakken naar Engeland. En dan vanaf daar gaan we dan rijden naar ons huisje. Dus dat wordt natuurlijk super vet. En ik heb er enorm veel zin in. Mensen, ik hoop jullie ook. En het is nu momenteel 11 uur. Ik weet niet of jullie het goed kunnen zien. Dus we moeten nog even 7 uur wachten. Helaas. Ik moet trouwens wel mijn bed eraf halen. Of tenminste, ja, dit moet gewoon allemaal af, want dan kunnen we dat wassen. En als we dan terugkomen van vakantie, is dat meteen schoon. En heb ik meteen een mooi schoon bedje. Dus dat ga ik nu eventjes doen. En zoals jullie kunnen zien, toen was het in één keer helemaal wit. Ja, ik heb alles eraf gehaald. En nu is dit dus zeg maar mooi, ja, leeg zeg maar. En dan kan dit dus in de was. Maar omdat wij dus ook de boot in de nacht nemen, betekent dat dus ook dat we op de boot gaan slapen. Dus dat wordt best wel vet. Dat heb ik eerlijk gezegd nog nooit gedaan. Dus dat wordt nog wel grappig. En daar heb ik ook zeker zin in. Dus het wordt een leuke vakantie. Ja, het wordt zeker leuk. En we gaan ook nog speciale activiteiten doen tijdens de vakantie die ik ga filmen. En dat wordt ook echt super episch. Misschien weten jullie het al, maar ik ga het nog niet verklappen. Oké, ik ben nu momenteel aan het genieten van een lekkere tosti daar zo, zoals jullie kunnen zien. Lekkere tosti, lekker middageten nog. Het is nu momenteel 2:10. Dus dat betekent dat we nog eventjes ongeveer 4 uur en 10 minuten moeten wachten. En dan gaan we rijden. Dan krijgen jullie natuurlijk ook weer een timelapse, net zoals vorig jaar. En het moet denk ik wel weer lachen worden. En misschien komt er ook al meteen een timelapse bij van de boot. Maar dat weet ik niet, dat moet ik nog even kijken. Dus daar ga ik nog even voor kijken dan. Alleen het rijden is toch niet zo lang, dat is maar 2 uur. En op de boot, ja, gaan we gewoon slapen. En dan de volgende dag zijn we er. Moeten we nog iets van een uur rijden of zo. En dan zijn we bij ons huisje. Dus dat komt natuurlijk helemaal goed. Maar ik ga nu in ieder geval even lekker genieten van mijn lekkere tosti. Oké, zoals jullie kunnen zien, schoon dekbed. Ga ik er even opdoen. Het raam staat ook nog even open voor lekker frisse lucht. En dan voor de rest ga ik dit nu even doen. Het is nu momenteel al 5 uur. Dus nog een uurtje. En dan gaan we weg. Jee. Ik heb echt altijd last dat er beesten bij mijn raam blijven zitten. Dat heb ik de laatste tijd echt heel vaak. Nu zit er ook weer een wesp. Alleen daar heb ik steeds last van. Dat er steeds weer dat beesten vast blijven zitten. Ook de hele tijd vliegen en zo. En wespen. En ik had ook zelfs een keer een vogel die naar binnen vloog. Die vloog wel meteen weer naar buiten. Maar hij vloog wel naar binnen. Dat was best wel raar. Maar ja, dat komt gewoon door mijn raam. Ja, ik heb er gewoon vet vaak last van. En hij rijdt weer even iets langs. In ieder geval, mijn bed heb ik opgemaakt. Dus dat is helemaal klaar. Hier, dit is nog van mijn kussen. Dat boeit nu niet. Daar is mijn telefoon nog aan het opladen, zoals jullie kunnen zien. En dat is dus ook de oplader. Ik ben ook nog even mijn oortjes aan het opladen daar. En hier ligt nog mijn
lensdop van mijn camera, die ik ook mee ga nemen. En dan voor de rest is daar mijn tas en mijn schoenen, die ga ik zo meteen aandoen. Want het is nu momenteel 6 uur. Nou, tenminste, het is bijna 6 uur, dus we gaan bijna rijden. Dus dat betekent dat er nu een timelapse komt van het eerste stukje van de heenreis. Dus ja, ik hoop dat jullie zin hebben. Er komt nu een timelapse. Yay. Zo, we zijn binnen. Zoals jullie kunnen zien, ben ik hier nu in het mooie kabinetje. Hier zo. Zoals jullie kunnen zien, ben ik hier nu in het mooie verblijf waar wij vandaag zijn. En ik merk nu dus net, net stonden wij nog stil. Maar volgens mij zijn we, ja, we zijn aan het varen. Oh mijn god, volgens mij staan we aan het einde. Tenminste, kijk, zoals jullie kunnen zien. Ja, jullie zien een beetje de weerspiegeling. Maar we zijn aan het varen. Oh mijn god, net stonden we stil. Maar nu zijn we echt aan het varen. Alleen, dat vind ik altijd een beetje na. Want ik word best wel snel zeeziek. En dat vind ik dus nooit echt chill. Ik heb wel een pilletje genomen, dus dat is wel lekker. Wij zijn hier nu in ieder geval waar wij vandaag gaan slapen. Ik ga het gewoon nog een beetje laten zien. Hier hebben we natuurlijk de mooie deur. Dit is volgens mij een vluchtroute iets. Oké, licht. Hier zo, spreekt voor zich, licht. Hier moet je kaartje in doen, zodat het licht aan kan. Hier hebben we twee ladders voor de twee bedden daar zo. Hier kunnen we onze jas ophangen natuurlijk, spreekt ook voor zich. Daar natuurlijk een vette mooie, ja, mooie spiegel. En een hele mooie jongen daar zo. Hier nog iets van boekjes of zo. Dit is van mijn zusje, dit is allemaal shit van ons. Natuurlijk, mijn cameratas hier zo. Heel mooi ding. Mooi een stoel hier zo. We hebben hier 4 bedden, 1 daar, 1 hier, 1 hier en dit is nog een 2-persoons bed. Dus we kunnen hier in totaal 5 personen slapen, maar we zijn maar met z'n 4. Uiteindelijk nog een tas van mij. We hebben hier ook een mooie tv. Oh mijn god, we hebben hier gewoon een tv. Wauw. Dit is nog voor de warmte, dus dan kunnen we het warmer of kouder maken. Hier hebben we nog een spiegel, wat de heck. Oh mijn god, ik zie mezelf 2 keer. Ik zie mezelf daar en ik zie mezelf daarachter. Wat de heck. We hebben daar nog een mooie poster. En daar nog een mooie poster. Hé, kijk, we zijn nu echt aan het varen. Oh mijn god, ik ga trouwens zo meteen naar het dek. En dan ga ik nog even filmen. Hier is nog van mijn ouders van hun camera. Hier hebben we een soort van, ja, tafeltje. Hier hebben we nog een soort van tafeltje. En daar een soort van tafeltje. Hier hebben we nog lampjes. Oh, die gaan. Oh, dit zet gewoon echt. Dit zet ook echt gewoon die lamp aan. Ik dacht, dat is dat. Maar blijkbaar. Oh, je kan dit dus gewoon zo aanzetten. Oh, ja, oké, lol. Oké, dat kan dus. Dat heb je aan beide kanten. En dan heb je daar ook nog een, ja, een mooie lampje die je ook aan kan zetten. Wauw. Hier heb je nog een mooi brandalarmpje. Nog een speaker is dit. Lamp daar zo. En dit is denk ik voor de airco. Dus dat is best wel nice. Dan hebben we daarboven nog een mooie lamp. Hebben we hier nog een deur naar de badkamer. En dit is heel naar. Want hierachter zit een wc. Je kan hier gewoon doorkoenkloeren als je aan het schijten bent. Dus dat is best wel naar. Maar hier hebben we dan de wc. En we hebben ook een douche. Oh mijn god. En kijk, daar heb je weer een knappe jongen. Oh mijn god.
Nee, kijk, hier hebben we de wc. Heb ik net op gepist. En dat is de eerste keer dat ik echt op een boot gepist heb, denk ik. Hier kunnen nog shit ophangen. Wc-rol daar natuurlijk. Niet te vergeten. Hieronder. Oh, dat is denk ik vuilnisbak daar zo. Ja. Hier kunnen we nog even. We hebben gewoon schoon drinkwater op deze boot. What the fuck? Oh, we hebben ook bekertjes blijkbaar. En dit is iets van zeep of zo. Ja, dit is zeep. Oké. Okay. Lampjes hier zo. Ik heb dit nog niet echt gezien. Dit is de douche. Wauw. Kijk, hier is de douche. En ik loop hier gewoon in mijn schoenen. Kijk, douchekop daar zo. Dit spreekt wel voor zich. Daar weer zeep. Ja, oké. Okay. Daar gaat de water heen. Oké, okay. Best wel nice. Ziet het eruit. Ik probeer het wel zo zacht mogelijk weer dicht te doen. Want ik wil niet mensen hier naast ons storen. Kijk, deze doen we weer eventjes dicht. Zo. En dan gaan we denk ik eventjes naar boven. En dan ga ik daar eventjes... Volgens mij hoorden jullie dat. Ik schrok me even dood. Ik heb mijn ringtoon veranderd naar die ene video van water. Wil je me vergiftigen of zo? Ja, dat filmpje komt nu even. Zo ken je die niet. Met alcohol. Ja. Nou mevrouw, ik ben een alcoholist. Oh. Dus dat wordt het heel erg moeilijk. Ja. Maar ik probeer te minderen. Ja. Dus normaal drink ik 2 treetjes per dag. Dus nu drink ik maar 1 treetje per dag. Omdat het heel erg warm is. En doet u dan nog wel wat extra water erbij? Water? Ja? Wil je mij vergiftigen of zo? Internetgekkie. Ja, daar heb ik mijn ringtoon naar veranderd. Moet ik nog even aan wennen, want ik schrok me best wel rot. Ik dacht, wat de hek schreeuwt er in één keer een vent naar mij. Maar we gaan in ieder geval even naar het dek. En dan ga ik eventjes lekker filmen. Dus dat ga ik ook gewoon even lekker doen. Nee mensen, ik lig hier dan op het bedje hier zo. En ik ga nu ook gewoon slapen, want... Ja, morgen wordt het een speciale dag, want we gaan iets speciaals doen wat best wel leuk wordt. Hebben we vorig jaar ook soort van gedaan. Misschien weet je al waar we heen gaan. Maar het wordt best wel vet, dus jullie gaan het volgende week zien. In ieder geval, mensen, ik ga hier nu slapen op deze boot. En dan hoop ik jullie volgende week weer bij een nieuwe vlog om natuurlijk 3 uur te zien. En dan zeg ik zoals altijd, bedankt voor het kijken en tot volgende week. Later mensen. 3, 2,